De provincie Friesland leidt hem erbij del dat IJsdoom in Almere de topsportstatus krijgt en zal geen juridische stappen ondernemen. De sportbonden KNSB en NOC-NSF hadden bezwieren afgewiest. Provincie Friesland gaat terug met een nij tialf. Het effect van het Frieske Marre-project is minder groot als tochtwaar, blijkt uit een tussenevaluatie van de provincie. Het doel weer om in 2015 30% meer banen te realiseren in de watersportsector, maar dat is net helder. Natuurorganisaties in Friesland binnen tienduizenden euro's extra kwijt aan nieuwe heffings van het waterskip. Er moet meer betalen worden per hectare natuurgebied. En het waterskip wil ik geld zien voor het gebied boeten de dieken. Natuurmonumenten, Staatsbosbeheer en het Fries Geheer hebben met elkaar bezwier maken. Wethouder Jort Spanjer van Skilge houdt er mee op. Zoensproblemen binnen neffens hem de reden. Maar hij lijkt onder vuur van eilandbewoners die ten beschuldigen van illegale praktijken. Het bezit mogelijk de eind van de politieke partij plaatselijk belang Skilge. Joen en vannacht heel bewolkt, kans op Rijn 10 graden en een krachtige wind uit het noordwesten. Morgen 18 graden en sinneskin waar, wel kans op een bui.